We gaan verder met opgave 8. Je mag meeschrijven, maar hoeft niet. Je mag ook alleen even kijken. Opgave 8. Kijk mee wat ze van je willen. Want ze zeggen lijn L, dat is 2x plus 3y is 18. Je hebt vorige week geleerd hoe snel je deze om kan schrijven. Nee, niet omschrijven juist. We deden een mini-tabel maken en dan kon je heel snel de snijpunten met de x-as en de y-as vinden. Toch? Nou, opgave aan. Ze vragen hier, bereken de coördinaten van de snijpunten van L met de x-as en de y-as. Vroeger, toen jullie klein waren en het snijpunt van de x-as uit moesten rekenen, dan deed je dat als volgt. Toch? I is 0, hè? Ja. Ja. Even niet te doorregen. Dan kreeg ik 2x is 18. He, 3 keer 0, dat viel dan weg. Oftewel, x is 9. Snijpunt was 9,0. Ja? Met de i-as kreeg ik hetzelfde, want dan was de x gelijk aan 0. Maar is die natuurlijk weg. 2 keer 0 was het, plus 3i? Ja. Ja. Dan kreeg ik dus 0 plus 3i is 18, oftewel i is 6. En dan was het snijpunt 0,6. Niks nieuws. Als het wel nieuw voor je is, dan is het heel raar dat je hier nu zit. Ja, niks nieuws, hè? Oké, heb ik gedaan. Opgave B. Ligt toe dat de vergelijking 2x plus 3i is 18... ook kan worden geschreven als x gedeeld door 9 plus y gedeeld door 6 is 1. Oh, is dat hetzelfde als waar ik helemaal mee begonnen ben net? Ja. Ja, waarom Marloes? Vertel. Nou, als je 9 door 9 doet en 6 gedeeld door 6, dat is 1. Als ik 9 gedeeld door 9 doe en 6 gedeeld door 6, dat is 1. Echt interessant geweest, hè? Als ik die punten van mijn net invul. Wat zeg je, Sanne? Wat zeg je? Ik heb alles. Ja, daarom. Sanne die zegt, ik moet alles keer 18 doen. Om hem terug te krijgen. Er stond net, waar we begonnen waren, 2x plus 3y is 18. Ik ga alles keer 18 doen, want er staat hier nu opeens 1. Dus alles keer 18. Of dan krijg ik 18x gedeeld door 9. Waarom is 18i gedeeld door 6 is gelijk aan 18. Waarom keer 18? Omdat we begonnen zijn met 18 net. Helemaal in de officiële formule. Ja? Nou, 18 gedeeld door 9 is 2. 4x hou ik staan. 18 gedeeld door 6, dat is 3. Ja, en die 18. Ik kom inderdaad weer terug op de formule waarmee ik begonnen ben. He, je mag links en rechts altijd vermenigvuldigen met hetzelfde getal. Ja? Wat zeg je? Keer 18. 18 eenden, tel ik het tellen, noem ik het noemen, hè? Dit lijkt te kloppen. Gaan we naar opgave C. Hoe kun je in de vorm x gedeeld door 9 plus y gedeeld door 6 is 1 de coördinaten van de snijpunten van L met de assen herkennen? X gedeeld door 9 plus y gedeeld door 6 is 1. Waarom wij niet begonnen met... Doe alsjeblieft normaal. Je zit in de vijfde klas. Gedraag je dan ook zo? Ja, je kan wel dom gaan zitten wachten. Ja, sorry hoor. Het is elke les dat ik jou moet waarschuwen. Opgave A, was ik niet begonnen met het snijpunt met de i-as? Snijpunt met de x-as was ik mee begonnen, hè? 9,0? Snijpunt met de i-as? 0,6? Kijk, die getallen, die staan hier gewoon. Dus als ik deze vorm heb... kan ik gelijk de snijpunten met de x-as en met de y-as opschrijven. Hoef ik helemaal niks meer te doen. Moet er wel staan, is 1. Anders klopt het niet.
Dus als er staat x gedeeld door een getal plus y gedeeld door een getal is 1, dan is dit. Schrijf het met de x-as, schrijf het met de y-as. Wat schrijf je op als 9,6? Nee, als 9,0, 0,6. Oh, oké. Ja, want anders heb je gewoon een willekeurig punt in het rooster. Wat als het niet gelijk is aan 1? Dan kan het dus niet. Deze vergelijking noemen ze een assenvergelijking. Assen, snijd ik net de assen. Assenvergelijking. Als er in een willekeurig getal staat, laten we zeggen getalletje A, mag die 0 zijn? Nee, want delen door 0 is jouw ook 0. Dan mag het. Als er hier een willekeurig getalletje staat, zeggen B, mag die 0 zijn? Nee. Want delen door 0 is weer flauw ook 0. Ja? Gaan we naar opgave 9. Opgave 9 gaat over hetzelfde. Nou, wat staat daar? X gedeeld door A plus Y gedeeld door B is 1. Ik zeg tegelijk, het snijpunt met de X-as is A,0. Met de Y-as is het snijpunt 0,b. Mee eens? Hebben we net gezien, hè? Ja, dat we dat mochten schrijven. Opgave A. Toon aan dat de lijn de x als snijpunt A,0. Nou, het punt A,0. Dus met andere woorden, op de y staat 0. X gedeeld door A is 0. Dat is niet het is, dat moet een plus zijn. Klinkt goed, Tessa? Nee, niet echt. Is 0 gedeeld door b is 1. Hoe groot is dit? Hoe groot is dit? 0. 0 gedeeld door iets is dat gelijk 0. Met andere woorden, hier staat x gedeeld door a is 1. Kruis links vermenigvuldigen misschien? Of hoeft dat niet? Hoeft niet. Hoeft niet, hè? Ik kan gelijk zeggen x is a, want anders komt er geen 1 uit. He, deze twee moeten even groot zijn. Hey, heb ik het aangetoond? X-coördinaat is dus A als de y-coördinaat 0 is. Zou ik ook iets bij opgave B kunnen doen, maar dan wordt snijpend met de y-as? Ja, he, dan wordt deze 0 en dan met die krijg je dat ook. Ik heb het aangetoond, het is hetzelfde. Nou, kijken wat ze bij theorie C zeggen, of ik nog iets vergeten ben. Ik zie het woord assenvergelijking. Dat heb ik net gezegd. X gedeeld door A plus Y gedeeld door B is gelijk aan 1. Heeft een assenvergelijking. Nou, dat die A en B niet 0 mogen zijn, staat erin. En volgens mij kwam er dan een voorbeeld. En die ga ik even met jullie doen. Het voorbeeld op bladzijde 146. Het voorbeeld. Lijka. Nu moet je meeschrijven, ja. Lijka. Die gaat door de 6,0. En de y-as door 0,q. Opgave A. Stel een vergelijking op van K in de vorm A mal x plus B mal y is C. Oh. Dus niet I is A mal x plus b, hè, wat we gewend zijn. Dat is nou jammer. Want dat had ik wel geweten namelijk. Nou, we hebben net wat geleerd. Wat is die aspect? Ik had toch ook gewoon x met a. Nee, ja, x met a. En dan I gedeeld door q. Dus 1. Daar ben ik het helemaal mee eens. De snijpunten met de assen. Dus ik gebruik de assenvergelijking. Snijp het met de x-as, dus x gedeeld door 6. Snijp het met de y-as, krijg ik y gedeeld door q, is gelijk aan 1. Ja, maar dan staat hij nog niet zoals zij hem daar willen hebben met a mal x plus b mal y is c. Krijg ons. Kijk wat? Vermenigvuldigen met 6q, zeg jij, hè? Keer 6q. Is iedereen het ermee eens dat het keer 6q moet zijn? Ja, waarom?
Net hadden we 18, hè? Dat was eigenlijk heel makkelijk te zien, want het was in het begin 18. Dat hoefde ik alleen maar controleren. Ik geef hem terug naar boven. Je snapt hem al, zeg hem maar dan. Want als je 4, 6 kuur doet, gaat er 100 de 6 weg en daar ook kuur weg en dan kom je uit. Je zoekt eigenlijk in de tafel, ja, hier van 6 en van 9, naar het eerste getalletje wat ze samen hebben. Hè, gelijknamig maken deed dat ook bij, hè? Het eerste getalletje wat zowel in de tafel van 6 zit als in de tafel van 9, dat is 18. Het is alleen vervelend dat we bij dit voorbeeld niet twee getallen hebben, maar een Q erin. En dan doe je het gewoon keer. En dan doe je het gewoon keer elkaar. Dus keer 6 Q. Ik doe hem uitgebreid. Het volgende regeltje hoef je niet per se op te schrijven. Maar is voor sommigen misschien even wat duidelijker. Ik krijg 6 Q maal x gedeeld door 6. Dus dat is vallig. Ja, dat doe ik zo meteen. Daar krijg ik 6 Q maal y gedeeld door Q. Dus ik heb te weinig ruimte overgelaten. Ik heb mijn pijltje andersom. Ik hoop dat het bij jullie wel mooi uitkomt. Is 6 Q maal 1. Deze regel mag je opschrijven, maar hoeft niet. En inderdaad, je kan het een en ander tegen elkaar wegstrepen. Hè? 6 en 6, oftewel qx. Plus hier kan ik u wegstrepen. 6i is 6 q. En nu heb ik hem in de vorm geschreven zoals zij willen. Hoe komt het van die qx? Deze? De 6 kan je tegen elkaar wegstrepen. En hier kan je q wegstrepen. In het vervolg kan je ook zeggen, ik weet dat dat qx moet worden en ik weet dat dat 6i moet worden. Maar dat zien sommigen pas als we het een paar keer gedaan hebben. Dat geeft niks. Ja, dat is wel het idee dan, hè? Ja? Oké. We gaan naar B, want de opgave A is gelukt. B. Bereken Q in het geval het punt 4, min 1 op K ligt. Dus 4, min 1 ligt op K. Een klein stukje terug, want mijn formule is verdwenen. Wat moet ik doen? Invullen. Ja, op de plaats van de x vul ik 4 in. Q maal 4. Op de plaats van de y vul ik min 1 in. Ik doe iets niet goed. Oh nee. Dat klopt wel. Oftewel, 4q min 6 is 6q. Deze aan beide kanten ervan afhalen. Ik krijg min 2q. Aan beide kanten 6 erbij optellen. En q is min 3. Ja? Heb ik ook goed gedaan, zie ik. Opgave C. Voor welke waarde van q is k evenwijdig met de lijn L? I is 3x plus 2. I is 3x plus 2. Voordat ik het nou weer vergeet, ik ga eerst even opschrijven. Lijn L. Waar komt die naam? Oh, daar. I is 3x plus 2. Dus die lijn die wij hadden, die moet evenwijdig zijn. Wat was het? Qx, hè? Plus 6i is 6q. Die twee moeten evenwijdig zijn aan elkaar. De A en de B, toch? Hetzelfde richtingscoëfficiënt wordt hier al gezegd. A, B, B. Oeh, dat was van de vorige les, hè? Even kijken hoor, ik schrijf deze even anders op. Min 3x plus i is 2. Klopt dit? En als ze even weinig waren, dan moesten die twee getallen bij de x door elkaar gedeeld hetzelfde zijn, of even groot, als die getallen bij de y door elkaar gedeeld. Met andere woorden, q gedeeld door min 3, q gedeeld door min 3, moet even groot zijn als 6 gedeeld door 1.
mag ik dit uitrekenen? Wat is de Emma? Nou, hoe weet je dan of je Q deed door min 3 moet doen? Of min 3 moet doen? Ja. Je kan ook opschrijven, min 3 gedeeld door Q is gelijk aan 1 gedeeld door 6. En dat komt zelf uit. Als je maar de bovenste bij de bovenste houdt, zeg maar. Ja? Nou, kruis links en weinig vloer, gaan we maar doen. Q keer 1. Min 3 keer 6. Dat is min 18. Q is min 18, klopt dat? Ja. Oh, dat hebben we ook goed gedaan. Hij hoeft niet samen te vallen, hè? Want dat zeiden ze niet. Want als die samenvalt, dan had daar ook nog wat mee moeten gebeuren, hè? Maar dat is nu niet aan de orde. Oké. Is dit de volgende? Ja. Ja? Oké. Ik zie jullie morgen weer. En morgen gaan we dus gelijk beginnen bij opgave 10. Ja, want 8 en 9 heb ik gedaan. 7 hoeft er niet. 6 hebben we gedaan. En wat moet je dan nog doen? Opgave 10 tot en met opgave 13. Is alleen maar dit. Ja? Alleen maar dit. Daar ga je nu aan beginnen. Oh ja, maar zo hebben we toetsen klaar. Oh, redden we dat nog?